mensen hier met vandaag een nieuwe vlog. Vandaag is een beetje een basic dag. Vandaag ga ik gewoon thuis zitten en naar buiten gaan. Een beetje stomme dingen doen. Vanavond is er een feestje. Ik heb mijn camera en mijn GoPro er wel meenemen. En dan doen we daar een party. Dus jongens, ik zou zeggen, ik ga nu opstaan, douchen. Misschien een spelletje League of Legends spelen. Nou ja, dan gaan we beginnen aan de dag. Dus jongens, let's go. Just woke up. Still cute though. Elke keer kost het me zoveel moeite om op te staan. Holy shit. Het is vandaag zaterdag. En holy shit. Holy shit. Normaal op zaterdag moet ik allemaal shit doen. Maar vandaag niet. Dus we doen allereerst de gordijntjes open. En het weer is fucked up. Kut. Koud en bewolkt. Zie het zelf maar. Het is echt fucking fucked up. Maar vandaag wordt toch een hele drukke dag. Want ik ga heel veel recorden. Want in de paasvakantie heb ik niet zoveel tijd om video's te maken. Mijn doel ligt vandaag om 5 video's te maken. Morgen ook een stuk of 5. Dat ik de paasvakantie wel doorkom. Waarschijnlijk gaat dat niet lukken. Maar ik kan maar proberen. Dus ja, waarom ook niet. Dus we gaan nu even een ontbijt halen. Dan ga ik een potje League of Legends doen. Dus let's go to the ontbijt. Oké, ik heb een ontbijtje kunnen scoren. En ik weet eigenlijk echt niet waarom ik nu nog ontbijt. Want het is al 11:30. Binnen een paar uur of zo heb ik al middag eten. Dus ik weet niet waarom ik nu nog ontbijt. Maar ja, what the fuck. Het is gewoon goeie. Dus wat wij gaan ontbijten, ja, is... Ik weet zelf niet of je het een ontbijt kan noemen, maar het is wel eten, dus ja. We eten extra large cookies. Ja, gewoon. Beste shit op de wereld. Yoghurt en melk. Melk. Niet zo speciaal, gewoon een beetje basic, maar fucking lekker. We gaan de dag gewoon lekker op het gemakje beginnen met een spelletje League. Dus jongens, ik zou zeggen, we gaan er een leuke dag van maken. Smash die like en let's go. Ik ben klaar met League of Legends. Ik heb 2 potjes gespeeld en ik ben 2 keer gewonnen. En nu is het tijd om te douchen en dan ga ik beginnen recorden. Want vanavond kan ik natuurlijk niet recorden. Dus ik ga nu douchen. Ja. Shower time. Het water is warm. Ik zie jullie als ik klaar ben met douchen. Dus let's go. Helemaal fris en fruitig. Klaar om te recorden. Let's go. Na zo gedoucht te hebben voel je je toch altijd weer veel properder en zo. En ja, je voelt je gewoon lekker in je vel. Het weer is ook super nice geworden. De zon is er een beetje aan het doorbreken. Maar voor de rest ziet het er nog altijd, ja, gewoon kut uit. Dus wij gaan recorden. Nu H1Z1. Beetje Minecraft. Call of Duty. Een gewone video. Let's go. Ik zie jullie tussen de video's. En straks gaan we naar de winkel, want ik heb honger. Ik wil zo van die opwarmpizza burgers kopen. Fucking nice. Dus guys, ja, we gaan naar de computer. Holy shit. Die opnames waren zo fucking vermoeiend. Holy damn. Lang geleden dat ik zo moe ben geweest van een uurtje recorden. What the fuck. Oké, maar jongens, het is tijd om naar de winkel te gaan. Want ik heb eten nodig. Dus ik ga waarschijnlijk de pizza burgers kopen van Dr. Oetker. Dus we gaan eens naar de winkel. En ik ben fucking moe. Holy shit. Het is 6:30 en what the fuck, buiten is het gewoon fucking mooi weer. Dit is wat ik noem lente. In de zomer is het zo nog altijd om 20.000 uur of zo. Holy shit, dat weer maakt me echt blij. Het is net alsof het de allereerste keer is dat het echt zo'n mooi weer is, nu nog op de avond. Ik heb echt zin in vanavond. Ik denk dat het echt vet gaat worden. Maar nu moet ik nog even naar buiten, want ik heb honger en shit. Dus ja, daar moeten we nog om eten. Dus guys, ik ga nu op mijn fiets hoppen. En dan gaan wij een fietstochtje maken van, ja, weet ik veel, 20 minuutjes. Dus guy, let's go. Ja, ja. Het weer zag er misschien deftig uit daarnet, maar er is fucking veel wind. En als ik zeg fucking, is het echt fucking. Ik heb geluk dat ik hier nu naast de muur sta. Als die muur daar niet was, was het enige wat jullie hoorden. Fucking harde wind stoten. Dus jongens, ik ga nu even naar de winkel. En dan naar mijn mama om iets te vragen. Dus guys, let's go on the bike. Hey Sid, what the fuck? Je bent weer thuis. Rustig, rustig. Ik leg het allemaal uit. Ik heb echt een fucking krot leven. Zoals jullie hebben gezien, ik ben helemaal door Blankenbergen gefietst. Omdat ik naar mijn mama moest gaan. En eenmaal ik daar aankwam op de plek waar ze zou zijn, dat dacht ik toch, was ze daar niet. Er was daar niemand. Dus ik dacht, ja, fuck my life, ik ga gewoon terug naar huis. En toen ik op weg naar huis was, kwam ik dan een auto tegen waar ik
dacht dat mijn mama is zat. En ik tik op het raampje van die auto. En er zit iemand in. Maar het is niet mijn mama. Die mevrouw in die auto keek zo fucking raar naar me. Ik ben gewoon fucking snel weggereden. Ik heb echt een krot leven. Maar ja, jongens, ja. We moeten natuurlijk nog eten hebben vanavond. En ik ga voor mezelf koken. En deze keer geen hamburgers of zo. Maar deze keer echt eten. Wij gaan migoen horeng eten. Gewoon in de microgolf. En het is klaar. Hey, lieve poes. Oké, jongens, we gaan eten klaarmaken. Ik heb er echt zin in, ik heb fucking veel honger. Dus vandaag gaan we nog eens koken met Nathan. Hey. Wat wij vandaag gaan maken is een van mijn lievelingsgerechten. En dat is migoen horeng. En we gaan er ook een speciale aan toevoegen. We gaan er een ei over koken. Dus ja, het is gewoon goed. Eerst wat je moet doen is een vork nemen en er gaatjes in prikken. Op deze manier. Als je denkt, oké, ik heb genoeg gaatjes, dan stop je met gaatjes prikken. Dan ga je naar je microgolf, doe je het deurtje open, gooi je de Bami Nazi Migoen horeng erin. Dan doe je 60 x 7 en je steekt die shit 7 minuten en zoveel in de microgolf. En dan is stap 1 van het proces gedaan. Oh, wacht, we doen even de kokschort aan. Ben ik al een kok met borsten? Oké, dus veel mensen zeggen dat een ei maken moeilijk is. Maar met mijn stappen is een ei maken gewoon easy shit. Het enige wat je nodig hebt is een ei, boter en een pan. Wat je doet is, je pakt de boter en je legt het in de pan. En dan leg je je ei er ook in. En dan kan je beginnen koken. Je doet dus de boter open. Je neemt een mesje en je neemt een groot stukje boter. Like this. En dan leg je het stukje boter in de pan. Ook heel belangrijk is je handen wassen. Dus ik ga nu even mijn handen wassen. Heb ik mijn handen eigenlijk niet gewassen. De bami is klaar. Laat dat maar mooi zitten in de microgolf. Eerst en vooral gaan wij een eiken bakken. Dus je zet je pannetje op het vuur. Je zet het vuurtje aan. En je zet de pan erop. It's as simple as that. In de tussentijd kan je de bami nemen. En je zet ze neer op een tafeltje. Je legt het bestek klaar. Je zet ook de ketchup klaar. En dan kunnen wij beginnen aan ons eiken. Je ziet dat de boter aan het smelten is. Als je dat niet ziet, dan heb je niet genoeg boter. Je smijt nog wat boter in de pan. Je moet zorgen dat de boter een mooie bruine kleur heeft. Zorgen dat de boter niet aanbrandt, want anders ben je de lul. Fuck, de boter is aan het aanbranden. Shit. Fuck. Er is geen bak boter. Fuck my life. Oh my god, er is te veel boter. Oh, dit is boter voor op je boterham. Oh my god. Oké, fuck it. Je neemt je ei. We nemen nog een ei. Want een duo is beter dan een solo. Zoals je ziet, de eitjes. Zeg, hoe dan bakken? Ik heb de bami al in een potje gedaan. Daar gaan wij de eitjes dan opleggen. Afkruiding. Kruiding is heel belangrijk in dit recept. En je bakt de eitjes. And this is how you make eten. Op mijn manier dan. Oké, het is lekker, maar ei is niet lang genoeg gebakken, de goreng is niet warm en er is te veel ketchup. Let's go! Oké, dus jongens, de bami is op en eerlijk gezegd, ik heb fucking veel pijn in mijn buik. Maar vanavond is er een leuk feestje, dus jongens, we gaan nu naar iemands huis om te pre-partyen. Dat is dus het voorfeest, dat is feest voor het echte feest. Dus ik ga daar nu naartoe, ik ga me klaarmaken. Eigenlijk ga ik gewoon zoals ik nu gekleed ben. En ik ga een trui aan doen en een jas. Dus guys, ik neem jullie mee heel de avond wat samen feesten met de camera. Dus ik weet niet wat dat gaat zijn, ik heb dat nog nooit echt gedaan. Dus ja, we gaan maar een keer vertrekken. Let's go. Jongens, het is bijna 9 uur. Om 11 uur gaan we vertrekken naar de party. Party noemt Black and White, by the way. Het is een groot feest. Dus jongens, we nemen de fiets. We gaan ermee van de Las Coupes. Let's go. Mijn buik doet nog altijd pijn van de bami. Oké, dus de pre-party is net gedaan. Denk dat ik er wel nog deftig uitzie. We gaan nu met de fiets fucking ver fietsen. Wow, we moeten nog aankomen natuurlijk. Ik denk dat niemand van ons echt weet waar het is. Maar het gaat wel vet worden. Dus guys, ik neem jullie mee op deze gekke avond. Ik hoop dat jullie het vet gaan vinden. Ik ben Ace. Ik zeg echt smash die like. Zorg dat we misschien de 700 likes kunnen halen op deze vlog. Zo fucking episch zijn. Ik ben Ace en ik zeg, we gaan nu met de fiets helemaal naar de andere kant van de fucking wereld. Dus jongens, let's fucking go. Hey, we zijn aan het fietsen. Er is al één...
Er is al één iemand gevallen, maar we blijven doorgaan. We zijn er bijna, dus guys. Ik zou zeggen, geniet van de video. Ik heb er veel werk in gestoken, denk ik wel. En we gaan nu vertrekken naar Lissewegen, dus let's go. Oké, we maken eventjes een pitstop. We staan in the middle of fucking nowhere. Ik denk dat niemand van ons weet waar dat we zijn. Maar we moeten dus nog altijd naar de fucking party. Het is een grote tent, ergens in een fucking verlaten stad. Ik hoop dat we nog vinden. Ook niet fijn, dat is uw lul. Maar het is al een leuke avond geweest. Ik hoop dat ik jullie kan meenemen naar het feestje. Dat ik daar een beetje zotte beelden kan schieten. Dus jongens, ik hoop dat het een leuke video gaat worden. Ik heb er nog fucking veel gezegd. Het is moeilijk, want ik ben hier aan het filmen met mijn fucking flashlight. Omdat het donker is. Dus ja, ik hoop dat jullie zien dat ik veel werk steek in deze vlog. Het had ook kut zijn om te filmen op zo'n groot feestje. Er gaan fucking veel mensen zijn die me fucking raar gaan aankijken. Dat is Boerenhat. We gaan dus gewoon vertrekken en hopen dat we nog aankomen. Als ik niet aankom, het wachtwoord van mijn channel even niemand. Dus misschien is dit mijn laatste video, misschien niet. Jongens, de volgende shot is op het feestje. Dus als er geen volgende shot is, ben ik dood. Let's go. Let's go! What the fuck? Oké, jongens, dat was echt een fucking nice avond. Het is nu 4 uur. Ik was om 3 uur thuis en ik heb gewoon nog even gepraat met vrienden. Holy shit, het was een nice avond. Episch. Ik hoop dat jullie de vlog een beetje leuk vonden. Ik ben Ace, ik zeg zeker een duimpje omhoog. Ik hoop dat jullie het leuk vonden dat ik een beetje heb gefilmd op dat feestje. Ik hoop dat jullie het een leuke fucking. Mama, ik zou zeggen, slaap wel. Jongens. Adios.